Goedendag kijkers van TV Oranje. Mijn naam is Sjoerd Mertens uit Nieuwstad. Ik heb een nieuwe single uitgebracht en een tijdje terug. Die komt bij Frank Vette uit de studio en het heet Maar dan kom ik terug. Hij staat, als eerste stond hij natuurlijk op TV Oranje, daar is hij in te bezichtigen natuurlijk. Hij is al een paar keer voorbij gekomen, ook in de top 40 of 50, dat weet ik natuurlijk niet zeker. Dan kun je hem ook zien. Ik zou zeggen, stem er nog eens een keer op. En dan zien we elkaar misschien. Ik ben een feestzanger, wil overal een feestje van maken. En ja, dat is in ieder geval wie ik ben. Heb je interesse, wil je een boeking? Sjoerd Mertens, kijk even op mijn Facebookpagina. Daar sta ik ook op. Daar staat mijn singlecover op. Daar staat mijn single, die wordt daar vaak genoeg op gedeeld. Dus kijk even naar Sjoerd Mertens op de Facebookpagina. En dan zie je mijn cover al staan. Ja, we zijn nog in twijfel over een album of nog een single. Maar dat zal dan na de zomer worden. En misschien dat we van plan zijn om volgende zomer toch weer een leuke zomerknaller erin te gooien. Wat ik zelf ook wel eens leuk vind. Dus toch weer wat anders als Maar dan kom ik terug. Ook een leuk nummer natuurlijk voor de vastdansmensen. En ja, ik zou zeggen, bel mij een keer op of zoek me op Facebook. Mijn nummer is 06 83 17 46 17. En wellicht zien we elkaar snel. Houdoe!